Welcome, vismensen. It is the month van Augustus. Vismensen is a positive month, some sort of a rekzaak of some sort of a schade wordt uitbetalen. Als een kind het overlijden, die gaat jullie betalen voor de schade van een kind, okay? Now, some sort of a news, als je moeder is ziek of zo, je vader gaat je steunen. Als een familielid is ziek, als je bent alleenstandig, je vader gaat je best wel steunen, oké? Dus ik zie dat sommige van jullie vismensen, of als je bent op zoek naar een nieuw huis of dat soort van ding, je vader gaat je steunen of een man gaat je steunen, oké? Sommige van jullie jong, sommige van jullie, this is news of family. Sommige van jullie vismensen, no? Gaat some sort of a break van een ramman krijgen. Maar is zoiets, nee, sorry. Vismensen gaat niet met een ramman. Het lukt niet. Misschien is je ex dat wil terug bij jou komen. Nee, niet doen. Het lukt niet, oké? Ram en vis gaat niet. Vis en water, vuur en water. Geheim over heleboel geld. Mensen recognize wat een oud crave person heeft gedaan. Voor heleboel van jullie vismensen, je gaat recognize dat er was heleboel geheim over een dode visvrouw. Dat mensen mastermind some sort of a situatie, omdat de engel is hier over deze, en zoiets als deze visperson had verlaten heleboel geld. En iemand heeft de geld genomen of gestolen, een vispersoon. Ik ken een familielid van jullie, maar deze persoon gaat jullie vismensen dromen. Dus ik ken je oma of je moeder. Ga je dromen en vertel over een geheim, over een heleboel geld wat deze persoon had achtergelaten, wat mens heeft gedaan. Dan we zien de energie van een family probleem, beoordelen voor een family, een groot beoordelen aan een family. Deze family is en kunnen worden gepakt voor hits. Een family krijgt groot beoordelen, conflicts met een maag. Conflicts met een maag, emotional situation, een corporation of een maag gepakt. Problemen van deze maag en deze family. Oké? De waarheid is nou boven water. Mensen nou is nou achtergekomen wat de boodschap de persoon in je family heeft gedaan. Is het je steekmoeder? Is het je ex-vrouw? Is dit wie is deze persoon? Maar deze vrouw had nou verdriet. Een vrouw heeft verdriet. Je beschermt jezelf van iemand. Deze vrouw heeft verdriet. Omdat deze vrouw, whoever this uitspeelt, de engels beschermt je. Omdat mensen recognize, het klopt niet. Dus je wordt beschermd van de family. Oké, je engels gaat je beschermd van de family. Omdat je overkomt iets wat een vrouw heeft gezegd of gedaan. Je bent nou, je staat even stevig in je schoenen en je denkt, oké. Een direct eind voor een lege vrouw. Gewoon direct eind. Over, dan, geen vragen. Mensen recognize wie deze lege vrouw is en wat deze lege vrouw heeft gedaan. Dit is Mercury in Waterman. Dus Mercury in Waterman is, so it says, override instances recognize wat een lege vrouw heeft gedaan. Een direct beëindiging voor deze persoon. Verdriet voor een boodschatter en een maag. Een boodschatter en een maag in een corporation institution. Verdriet voor deze mensen. Deze mensen hebben gecreëerd heel veel obstakels en blokkades. En een eind voor deze mensen. Heleboel verdriet.
Verdriet thuis. Verdriet voor boodschap en een maag thuis. Verdriet voor een maag. En een heleboel verdriet en moeilijkheid voor een maag en een huis. Oké. Dan zien wij some sort of a news. Ik zie dat there's an intervention in a conflict. A conflict is nou eindelijk over. Oké, omdat mens is nou achtergekomen dat een weeskal gaf documentatie of access documentatie en gaf het aan iemand. Hier is deze persoon, als deze persoon komt op in de oprijd, het is echt zo'n soort van maatschappelijke werken of zo'n soort van dingen brengt een situatie tot het eind, omdat die recognize wat een weeskal heeft gedaan. And behind ook some sort of a conflict. Now this is the house van scheiding. This is the house van de scheiding. As jullie zat in een scheiding en een huge conflict, de rechter stopt in en zegt, hier stopt het. Het wordt hier gestopt. Nu, het is behind the stop, oké? De energy van de duivel is in de 8th house. Een huge beoordeling voor iets wat een scorpion heeft gedaan of iets wat een crave heeft gedaan. Mens komt achter de werking of een scorpion en een crave en wat deze mensen heeft gedaan. Een huge beoordeling, soms soort van groot onderzoek. En mensen hebben een heleboel dingen achtergekomen hoe a scorpion was controlled by negative forces. It can take a scorpion of it can that you a crave of this gedaan by a scorpion. Mensen al recognize what is gebeurd. Een maakman moet heleboel aan jullie vismensen terugbetalen. Misschien dit is de scheiding en de conflict tussen u en deze maakman. De rechter gaat zeggen, je man moet best wel de bedrag uitbetalen. Dus een maakman is nou in een heleboel problemen. Niet problemen omdat hij heeft te betalen. Dus gelukkig. Gefaciliteerd aan iedereen. Dat was ook voor some sort of a promotie. Yep, it is in the house. The tea in the house. Heel veel van jullie vismensen krijgen some sort of a promotie of bonus wordt uitbetalen. Heel veel van jullie een nieuw baan of een nieuw positie wordt geofferd aan jullie. En dat is best wel goed. Mensen nou recognize there is some sort of a problematic situatie waar de energy van de nacht van Pentacles, dus nacht van Pentacles, hebben mee te maken met een Stenbock koppel. Een Stenbock koppel moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Yeah, Stenbock couple. This is an oud Stenbock couple. It's like a corporation institution. It's surrounding a family, a house, and geld moet terugbetaald. Ik ken belastinggeld of some sort of a problematic situatie. Deze Stenbock couple is in some sort of a problema. Oké, deze Stenbock couple, misschien is je ouders, misschien is familielid, moet geld even terugbetalen. Dus iets met een situatie met de family. Waar daar moet best wel geld even terugbetalen. So, ik zie een oude koppel nou in some sort of a problem waar so it says a corporation, but this is so it says a corporation gaat zeggen dat deze mensen must best wel wat geld even terugbetalen. Oké. Vismensen en a huge uitbetalen van some sort of a schade. Sommige van jullie vismensen moet best wel een subsidie of some sort of a schade betalen. Je had het nood gekregen. En mensen nou gaan nou recognize wat is gebeurd. En hoe dat jullie had deze geld niet had ontvangen. En waar de geld ging. Maar it is so it says, it komt terug, oké? Okay? Nou, vismensen beoordelen in de huis van de geld.
Daarom lag je geld bij een corporation institution, gaat er geld teruggeven. En ook dat jullie vismensen eind van augustus krijgen een groot bedrag van geld van iemand die houdt van jou. Je kent een zus of een broer, maar deze persoon houdt van jou en deze persoon gaf je geld om some soort van nieuwe start, oké? Dus dat was een heleboel dingen surround je geld, maar je geld zat in een corporation institution gaat jullie vismensen helpen, oké? Beoordeling. Derde house, a huge beoordeling on an issue, a situatie, a probleem. Huge beoordeling. Een groot beoordeling. Heel veel van jullie vismensen krijgen some soort van bescherming. En je krijgt, als je bent op zoek naar een nieuw huis, krijg je wordt beschermd van een steenbok, een boodschatter kan sommige van jullie helpen. De ster is in de huis van de vriendschappen. En jullie vismensen dat hebben een layoff, vriend of kennis. De mensen in authority recognize dat deze persoon heeft gelogen. Oké? Een tower moment voor een couple. Ik ken een couple, maar het is een situatie in de huis van de maag. Oké? De huis van de maag. Er is een situatie. Conflict is now over. Mensen recognize that a scorpion was controlled door negative forces. Dus een scorpion deed iets of is onder. Dit kan ook verslaafd. Oké, het is in huis van een scorpion. En sommige van jullie kan achterkomen dat een scorpion was manipuleerd door. Verslaving is like de duivel. Oké, omdat je wordt verslaafd. Je wil dus ik kan, wanneer de energie van de duivel komt op, ik kan verslaven. Oké. Moeilijkheid voor een maagman. Een maagman, dat hebben een corporation institution, moet heel veel van jullie vismensen even een schadevergoeding even uitbetalen. Bescherming komt voor een familielid. Als deze familielid is een steenbok, bescherming komt voor deze persoon. Jullie vismensen gaan zorgen dat this person wordt beschermd door iets dat is gebeurd. Een waterman en zijn ouders, of een waterman, mensen en zijn ouders moeten geld even gaan terugbetalen. Oké? Die moeten geld gaan terugbetalen. En een stier. Als je ouders zijn, steenbok. Vismensen. Als je ouders zijn, steenbok of stier. Dus je moet best wel geld aan een corporation institution gaan terugbetalen. Nou, ik zie dat heel veel van jullie vismensen is op zoek naar nieuwe liefde. Ik zie dat je verlaat. Je recognize dat het is tijd dat je verlaat een relatie en op zoek naar iemand voor jezelf. There was een intervene tussen u en je relatie, oké? Voor Ram, Leo en boodschap, de persoon en maakman met de boodschap, de vrouw is nou een heleboel problemen. Corporation institution hebben de netwerk, de punten even gezet en recognize wat deze persoon heeft gedaan. Een stier, geheim over een stierperson is nou out. Problem voor een maakperson in een huis. En jullie vismensen gaan zorgen dat de steenbokperson wordt beschermd of je bedrijf wordt beschermd. Beoordeling voor een tweeling. Conflict is over tussen u en een weeskal. En een waterman moet best wel wat geld even gaan terugbetalen. Problematic situatie, je beschermt jezelf. You recognize that a scorpion was under some sort of influence. Dus als je hebt een scorpion kind, je komt achter dat deze scorpion kind was under some sort of influence van drugs. That sort of a thing, okay? Ik moet gaan. Namaste.